Goh, ik vind het belangrijk dat iemand die mij covert, daar iets anders van maakt. Maar ik vind het ook belangrijk dat hij heel goed kan zingen. Altijd. Een nummer wat ik altijd heel graag gehoord heb, is dat van Chris Isaak. No, I don't wanna fall in love. Wicked Game. No, I don't wanna fall in love with you. Dat vind ik een mooi liedje. Michael Jackson, Prince. Het zou natuurlijk cool zijn, moesten die mannen mij willen coveren. Nu, de kans dat dat nu nog gebeurt is redelijk klein. Maar Will Smith, daar heb ik het altijd wel voor gehad. Ik vind dat een ongelooflijke straffe, coole artiest. Moest iets met mijn muziek doen, zou ik sowieso plezant vinden. Maar ik zou vooral uitkijken naar de afterparty. Want ik denk, als je daarmee op baan bent, dat je kapot lacht, dat dat de max is. En zo'n goede pintje met Will Smith, met op de achtergrond zijn de cover van iets van mij, dat zie ik wel zitten. Mag ik dan wereldwijd denken? Ik ga het dan toch zoeken in Nederland. Iemand waarmee ik ben opgegroeid met zijn muziek. Dan zou ik toch een nummer kiezen van Marco Borsato. Ik vind dat hij een ongelooflijke mooie teksten heeft. Dat is ook een hele straffe zanger. Ik denk dat ik voor een nummer van hem zou gaan. Ik ga dat zelfs doen bij Liefde voor Muziek. Maar ik mag natuurlijk nog niet verklappen welk nummer het is, maar ik zal misschien een stukje neuren. Dat kun je misschien al een beetje weten. Hè? En de rest zullen ze zien in Liefde voor Muziek. Het liefst zou ik gecoverd worden door Kurt Cobain. Ja, ik weet het. Maar dat is mijn grote held aller tijden. En in levende lijven, ja, dan Tori Amos. Als ze nog leeft, hè? Niet levende lijven, maar nog een keer. Het liefste wat ik ooit nog zou willen coveren is van, ik heb het al eens een keer gedaan en ik ga het ook doen. Het is van Bette Midler, The Rose. Welke artiest wereldwijd zou ik nog willen gecoverd worden? Eigenlijk door Nina Simone, maar die is natuurlijk al dood. Jim Morrison zou ook iemand geweest zijn die ik fantastisch vind. Ik denk Damien Rice, maar dat is misschien niet zo bekend bij het grote publiek. Maar Damien Rice. Het liedje dat ik heel graag nog zou willen coveren, komt eigenlijk ook een van mijn favoriete artiesten. Dat is de vraaggroep wat doen elkaar is Paul McCartney. En The Long and Winding Road van de Beatles, dat is wel een nummer dat iedereen kent. The long and winding road that leads to your door. Zo kort stuks ga ik zingen. Eigenlijk de artiesten die ik liefst zou hebben als zij die mijn nummers coveren, zijn eigenlijk allemaal dood. Nina Simone, Prince, Bob Marley, dat zijn allemaal mensen die heel mooie covers gemaakt hebben. Maar geef mij nu dan Bruno Mars of Lenny Kravitz ofzo. Een echte muzikant in ieder geval. Welk liedje zou ik willen coveren? Dat is misschien de moeilijkste vraag, want ik heb er al heel veel gecoverd. Ik doe eigenlijk niet anders dan mijn eigen versies te proberen te maken van nummers waar ik fan van ben. Enfin, het nummer dat ik dan het meest al heb gecoverd is No Woman No Cry van Bob Marley. Ik vind ook misschien wel een van die ultieme songs. Say I remember when we used to sit in a government's yard in Trench Town. Over serving the hypocrites, as they wouldn't mingle with the good people we meet. Good friends we've had and good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I would say, and now we all sing together. No woman, no cry. No woman, no cry.